Vrouw, leven, vrijheid. Woman, life, freedom. Zen, zendegi, azadi. Welkom op het Great Grenade Gala 2023. Het Great Grenade Gala put inspiratie uit het literaire meesterwerk De Samenspraak van Vogels van de Perzische dichter Attar van Nishapur. In dit gedicht komen alle vogels ter wereld samen en de vogels gaan op zoek naar de legendarische Simorg. De Simorg is een mythologische vogel uit de Perzische mythologie en literatuur. De vogels uit het gedicht zijn overtuigd dat wanneer ze de Simorg vinden, zij verlichting zullen vinden. Naarmate de zoektocht vordert, vallen steeds meer vogels af. En aan het einde van de zoektocht, wanneer er nog maar 30 vogels over zijn, beseffen de vogels dat ze samen Simorg vormen. De vogels zijn zelf de verlichting. Een prachtig verhaal over de zoektocht van de ziel naar betekenis. De zachte krachten zullen het altijd winnen. Vrouw, word gezien. Je mag er zijn. Ik zit op de rug van een meeuw en hoor jou kolderen. Zwem ver, val op, leef en sterf. Ik doe mee. Alles of niets. Dat is mijn devies. Ze omhelst me en vertelt me, alles komt wel goed. آن را که سر زلف چو نخجیر بود در خانه به زنجیر نگه نتوان داشت. Het gevoel thuis te komen zonder te zijn weggegaan. Een nieuw hoofdstuk met vreugde zie je ontstaan. Geluk en vrijheid komt vooraan. To complete this journey up to seven sky and seven galaxies together. Mijn tepels zijn hard, maar dat is van de kou. Ik ben ondoordringbaar. Langs de kieren van haar wonden en in de kamers van haar hart liggen werelden verborgen. All talk of two implies plurality. Voel je een ogenblik verlost van zorgen en glimlach als een kind, bevrijd van plicht. The part of me I know, the part of me I recognize. Ik wil vredig pronken op mijn voetstuk. Mijn moeder zei ooit dat het verschil tussen de Albert Heijns in deze stad aan de voeten van je gemoedstoestand ligt. Daar poste saram parandei parzad oraft. Bergastam engar kasi darzad oraft. Haar vliezen breken. Uit haar breuk ontstaat leven. Geschonken adem. There is a reason paradise does not lie in her hands, but at her feet. Gevangen als een vogel in een kooi. Slaat ze haar vleugels uit zo mooi. Bebloed met rode tranen. Die zomerdag. Dat je me betrapte. Met mijn strakke vlecht losgemaakt. En als we vallen, landen we samen zo zacht dat we ongrijpbaar zijn. Vrouw, moeder, aarde. De oncoloog belt altijd anoniem. Ik ben de lucht, kleurloos. Zonder mij ga je dood. Ze zeiden, een signaalfunctie is goed,
maar ik wist niet hoe de vaarlijn te bevechten. Wat staat er allemaal opgeklad in deze duistere ondergrond? Wat weent er aan de onderaards wroetende boomwortels? Wij hebben enkel wat geschreven staat, de striemen op haar huid. Zij is leven, zij is liefde, zij is waarheid. Not the man, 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 not